Marius Ola, von der ist Mai den 29. Es ist ein sehr, sehr schöner Tag. Das soll von der aber 29 gehen hier in Struckland, Manitoba. Willkommen hier. Von der Lek wollen wir mal mit eten merken. Ich wie gestern wie was sehr, sehr schöne Freund, der hat mir eingeladen zum Mittag. Und dann, die Tante, der hat Ries gemerkt und dann holt er einen Unterscheid. En ik weet niet, ik was zo'n schöne Ries kan merken, aber ik wil ene van jou ook nog wezen wat ik de Ries merken. Zijn Arroz a la mexicana. Er zijn vele soorten. En ik heb wel recepten opgezocht en bezien. En dit wie dat wordt met opkomen, zou maar zijn wordt wat laten. En welkom hier, Struckland, Manitoba. Dat vangt alle aan je te loten. Zo, moet zijn wordt van jou dat. Nu ga ik mijn slowbacks aan, ik vond die. Dat falls ik nog maar een beetje koud heb gebroken. Oké, hier zijn we dan wat ik wel van der met Ries merken. Hier heb ik een kuffel bakkeljan fijn gemerkt. En dan zal het actually aan een blender doen dit en aan de seppelen. Maar hier in Struckland hebben we niet alles. Zo ik dat dan met een golfel zeer, zeer fijn merken. Zo daar hebben we een kuffel. En dan hebben we een halve theelepel cumin, comino. En dan daar hebben we nou, we hebben chestnutpulver door. En dat is 2 theelepel. En daar hebben we dan een halve kuffel abgeschnittene seppelen. En die zullen gewoonlijk ook hier maken bakkeljan. En dan denk ik dat er een liquador en dat zeer, zeer fijn is. Nu moet ik dat met de golf proberen fijn te maken, maar dan weet ik hier zo. Hier is het recept en ik wil je dat wijzen. Dan zal dat vielleicht zo zijn. Dat is 2 kuffel ries. 2 theelepel chestnutpulver, garlic powder, halve theelepel cumin of comino. Einzig gleich dat niet, dan daar je het niet maken. De mexicana, dat recept wat ik had, wel en 2 moeten veel gaan, maar ik denk maar half zoveel. Een halve kuffel abgeschnitten seppelen, 1 kuffel bakkeljan en 2 kuffel chicken broth. Dat is een heine flissende soep. Ik koop me dat just bloß bij Superstore, maar je kan ook zo'n soepklaats brokken en dit brokt 2 kuffel zo'n chicken broth. Anyways, dan ga ik bloß van soepklaats in de stop maken. En 1 klaats voor 1 kuffel water. En dan dat erop kijken en dan ries kijken. Hier heb ik de ries, ik heb 2 kuffel ries. En dat is zeer wichtig, dat aan de afwasnet is, je vindt zo schlichtig, oder zo. Wit pulverig, zo ik erin stek 2-3 mal fijn durchspelen, dat witte pulver, meelje pulver door alle buiten is. En dan beetje reloten en dan werkt die bruinbroden. En dan doen we ons de ries fijn bruinbroden. Dat de smaak bruin zit. En dan worden we het even wat. En die kan je dan zo'n paar brokken geweld. Eins zit ligt niet Schweinfleisch, Schweinsschmalt, eins zit ligt niet canola oil, eins zit ligt peanut oil, oder zo is je dan wel. Waterdormsal, maar olive oil, ergens wat, whatever vat je ligt, kan dat bruin werden. Olive hen. Ja, maar dit waren een beetje doodbrokken. Niet te schrikken, ik zei hoog tot 4. En dan dat hier een beetje bombimerieren blijven en dan maar dat zelf geen bruin is. Dat gaat een stukje, maar dat is het weer. Nou ja, want je dat koud is, meer is het koud. Ik had het nu zo smak bruinje brood. En dan worden we in hem groep en dan al het andere maken. Oké, nu zijn we uit van de alle toptjes. Ik kan hier zelf heel en ik zit 2 kuffel zo'n heinesoep. Dat is fire. Ik had je dat recept gedobbeld. Zo, alles reich plus dat chicken broth. Ja, dan moet je fire kuffel zo'n chicken broth napgeven. Maar immer dobbelt zoveel als ries. En dat is wat ik dan nu doe. Hier zijn fire kuffel vol bij aan. Dat ik hier dan zo neem. En daar willen we ons dat goed maken. En dan word ik even hier nog allemaal maken. En dan denk ik dat chestnutpulver hier nog maken. En dat comino. En dan willen we dat je scheid daar gerieren. Zo is dat. Dat fijn daar gerierd is. Eens je dan nog jalapenos maken, maar wat ik van jou wil doen, ik leg dat, ik wil doorheen wat ik squash aan, dat ik
So ein Gereins das noch mag. Peas und Carrots und ja, dann denkt der noch mag. Das ist ja nicht all gut, dann braucht der bloß ganz das letzte der Mann kriegen. Eins ist leicht, eins ist leicht nicht, aber echt leicht hat. Und da wo wir dit und ab. Und dann dat is beter, want dan kan ze zich eerst zitten aan een blender nemen. En dan wo we dat kerken, wat een kerken brengen, dan drijven we dat eraf, dat Säuersaag presselt, en dan dat de loten zo lang kerken wat dat goed is. En dat niet te veel rieren, dat als dan jaft je dat mashed potatoes. Je dan mashed rice aan, maar ja, du hast een zeer stroom geroepen, den heb ik me zelfs beschonken, van Geburtstag. Maar ja, nu wou die op 4 op en dan loot dat door kerken wat dat is goed is. Oké, nu hebben we dat op een kerken. En dan draaien we dat via op eerms eraf. En dan laten we dat simmeren wat het goed is. Dat ga ik niet zien dat zijn kan, maar ik wil het nog een beetje weer eraf draaien. Maar dat moet dan zo ja, bis dat groot een beetje. Ja, en dan gaan we zien wat het laven is goed is. Nu kijk je mal dit. Ik doe er een klein beetje een beetje neer, om wat wingen. Doe als je dan een klein beetje flessen net. Dan luwen we een klein beetje länger. En dan waar we dit heel van nu al met z'n opstreden. Dit moet bloos voor die wat het liggen, echt wel. En dan wanneer het goed is, dan doen we dat eenmaal hier en dan ze draaien. Maar dat is goed, is dat. Maar niet bloos leren, maar dat wingen 3 gekekt is. Dat wordt allemaal niet zo lang hier. En dan gaan we eerst hebben. Nu kijk je maar wat voor lekker dat is. So fluffy, aber bloß so wunderschön. Nu werden wir mal was erschaffen und sein wird das. Aber ja, das lijkt me half me gelegt. Hier wollte ich das Rezept noch einmal wiesen. Ich hatte erst abgeschrieben. Ich sehe 2 Köffels und eine Suppe, aber das Feuer. Ich hatte das Rezept gedoppelt. Das hatte ich vergessen. Aber wenn ich eine Suppe habe, dann schicken so eine Suppklatz. Ein Klotz ab ein Köffel Wasser, und wenn das so voll ist, dass das nicht salzig genug ist, dann will ich noch eine Pulver überstreuen, bis das kragt, der reich ist, und dann verfährt ich. Okay, dann werden wir mal sehen, wie es schmeckt. Ich glaube, das hat mich gelegt. Und dann werden wir sehen. Und ihr schlecht wollt mir das sagen, ich bin dankbar für alles, für Jünd, für das Eten. En we hebben dat niet voor jeden dankbaar te zijn. Maar ja, we hebben zeggen hoe dit smaakt. Dit is Arroz a la mexicana. Dus ik dat hier in Stukland. Dus ik al zie, er zijn vele andere soorten waar dat kan. Maar dit is wat ik dat doe. Dat eten ze fertig met schobelen. En bij zup. Dan ze maken zup fertig. Caldo de pollo, caldo de res. En ik wil normaal en morgen bistec ranchero maken. En dan dik dit erbij en dan schobelen. Zo, we hebben zeggen. Dat je dat een meestens dit hebt. Maar ja, ik geloof dat heeft me gelijk. Proef dat maar. Schmeckt zeer schijn. Dat is zo fijn lekker en fluffy. En hier van Stukland, Manitoba. Wens je een Gott zien sehen. En dan zijn we sloot. Dat van der zal heet worden. So, ik wil met een venster en alles toemaken. En zetten hier wo im Loch. Wo im Schatten. Wo het chill is. Maar, lood schijn gewoon. Had een schijne dag.